Geliefde gemeente, ouderen en jongeren, en ook onze gasten en degenen die meeluisteren via de livestream, van harte welkom in deze kerkdienst. Vanmorgen gaat onze predikant dominee H.M. Mulder voor en het schriftgedeelte dat vanmorgen centraal staat is Matteüs 14 vers 22 tot 33. En het thema van de prediking is werkelijk, u bent de Zoon van God. Een aantal mededelingen van de kerkenraad over de verkiezing en benoeming van ambtsdragers. Met diepe dankbaarheid deelt de kerkenraad aan u mee dat de broeders Bakker, Kema, Kolen, Post, Van Kruistem, Van Ginkel, Van Dijkhuizen en Van Laar hun benoeming hebben mogen aanvaarden. De broeders Geurtse en Mook hebben om ontheffing verzocht. De kerkenraad zal binnenkort over de ontheffingsverzoekingen vergaderen en ook, over de vervolgstappen met betrekking tot de talstelling. Zou u genoemde broeders in uw gebed aan de Heere willen opdragen, als ook de kerkenraad als er doorgesproken wordt over de talstelling. Dan een huwelijksafkondiging. Deo Volente, vrijdag 1 maart 2024 hopen Evert Mark van Voorst en Elise Kolen te gaan trouwen. De kerkelijke bevestiging zal plaatsvinden om 1.30 uur 's middags in de Pneeuwkerk. En dominee Mulder hoopt in deze dienst voor te gaan. Meer informatie kunt u vinden in de zondagsbrief. Dan de collecte. Tijdens de eredienst zijn de collecten bestemd voor huwelijkstoerusting, toerusting bij geloofsopvoeding en jeugdpastoraat. En de overige collectebijdragen kunt u overmaken op de inmiddels bekende wijze, via de bank dus. Laten we nu samen zingen, dat is de schoolpsalm, psalm 121, vers 1 en 2. En namens de kerkraad wens ik u een gezegende eredienst toe.
Verheft uw hart tot God. Onze hulp en onze enige verwachting is in de naam van de Heere, die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die trouw is, die eeuwig leeft en die nooit loslaat het werk wat zijn hand begon. Amen. Geliefde gemeente, genade zij u en vrede van God onze hemelse Vader, door Jezus Christus de Heere, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Vanmorgen lezen we een gedeelte dat Jezus loopt over het water. Dat hij de macht heeft, ook in het donker, ook in de storm. En iets van die macht van de Heere wordt ook bezongen in Psalm 8. We zingen uit Psalm 8, vers 1, vers 4 en ook vers 6. Thank you.
We luisteren naar de 10 geboden en ook de samenvatting van de wet. En vervolgens zingen we uit Psalm 32 het derde vers. Een zee van ramp moog met haar golven slaan. Hoe hoog zij ga, zij raakt hem zelfs niet aan. Psalm 32, vers 3. Toen sprak God al deze woorden. Ik ben de Heere, uw God, die u uit het land Egypte, uit het slavenhuis, geleid heeft. U zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. U zult voor uzelf geen beeld maken. Geen enkele afbeelding van boven in de hemel, of beneden op de aarde, of in het water onder de aarde is. U zult zich daarvoor niet neerbuigen en die niet dienen. Want ik, de Heere uw God, ben een naijverige God, die de misdaad van de vaderen vergeldt aan de kinderen, aan het derde en vierde geslacht van hen die mij haten. Maar die barmhartigheid doet aan duizenden van hen die mij liefhebben en mijn geboden in acht nemen. U zult de naam van de Heere uw God niet ijdel gebruiken, want de Heere zal niet voor ons schuldig houden wie zijn naam ijdel gebruikt. Gedenk de Sabbatdag dat u die heiligt. 6 dagen zult u arbeiden en al uw werk doen. Maar de zevende dag is de Sabbat van de Heere uw God. Dan zult u geen enkel werk doen. U, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienaar, nog uw dienares, nog uw vee, nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en al wat erin is. En hij rustte op de zevende dag. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde die. Eer uw vader en uw moeder, omdat uw dagen verlengd worden in het land dat de Heere uw God u geeft. U zult niet doodslaan. U zult niet echtbreken. U zult niet stelen. U zult geen vals getuigenis spreken tegen uw naaste. U zult niet begeren het huis van uw naaste. U zult niet begeren de vrouw van uw naaste. Nog zijn dienaar, nog zijn dienares, nog zijn rund, nog zijn ezel. Nog iets wat van uw naaste is. Dat leert ons Christus in een hoofdsom. En hij zegt, u zult de Heere uw God liefhebben met heel uw hart, met heel uw ziel en met heel uw verstand. Dit is het eerste en het grote gebod. En het tweede hieraan gelijk is, u zult uw naaste lief hebben als uzelf. Aan deze 2 geboden hangt heel de wet en de profeten. Thank you.
We mogen ook samen in ons gebed tot de Heere gaan. En dan zullen we ook een aantal mensen in het bijzonder noemen. Thomas en Tirze van Kruistum van de Dijkstraat, die ontvingen uit Gods hand een zoon. Zijn roepnaam is Eli, zijn volledige namen zijn Eli Jacobus. We denken ook aan broeder en zuster Priem van de Uiverstraat. Afgelopen week overleed een broer van onze broeder. Broeder en zuster Westraten van de Framboos dragen we ook aan de Heere op, omdat de moeder van onze broeder is overleden in de leeftijd van 96 jaar. We denken ook aan zuster Ineke Ebbes van de Westersingel. Zij kreeg na thuiskomst uit het ziekenhuis een bacteriële infectie. Daardoor heeft ze een behoorlijke terugslag gekregen in het proces van herstel. We zullen ook bidden voor het bruidspaar van komende week. Zullen we in ons gebed tot de Heere gaan. Heere onze God, u bent het rustpunt, de vaste rots in de stormen die er kunnen zijn. U bent onze hoop, waar vertwijfeling soms de overhand neemt. U bent onze toevlucht, waar we soms zitten met onze vragen en zorgen. En zo naderen we tot u, Heere, om bij u te vinden wat we zelf niet kunnen bewerken. Om bij u te ontvangen wat wij zelf niet kunnen verdienen. Uw genade, het werk van uw geest, zijn ontdekkende werk, zijn vernieuwende werk. Heere, wij komen tot u, omdat ons verlangen is als gemeente van u, vanmorgen weer gebouwd te worden in het geloof. Om vanmorgen weer beter te leren gaan over de golven. Om vast te houden, om vol te houden. Als het kabbelt, maar ook als het stormt. Als we tegenwind hebben. Machtige Heere, u kent ons en u doorgrondt ons. We vragen u, Heere, wilt u vanmorgen ons zo'n dienst geven waarin het gaat om uw eer, om de glorie van uw naam. Ja, laat uw naam worden geheiligd, dat u de eer krijgt in deze dienst, maar ook in onze persoonlijke levens. Zegen daartoe alles wat in deze dienst gebeurt, wat er gebeurt bij de oppas, bij de parel, hoe het hier is in de kerk, maar ook als we op afstand verbonden zijn. Laat uw wil geschieden, laat uw koninkrijk hierin komen. Want u heeft alle macht in hemel en op aarde. Wij vinden het vaak zo lastig, Heere, om het stuurwiel van ons leven uit handen te geven. Wij willen graag dingen zelf doen. Op onze manier. En dan kunnen we zomaar net als Petrus wegzinken in de golven. Heer onze God, u kent ons. U doorgrondt ons. U weet zelfs beter wie wij zijn dan wij zelf denken te weten wie wij zijn. En daarom dragen wij onszelf aan u op. En dan weet u wat nodig is. Wilt u ons dan vertroosten? Vermanen? Wilt u ons vanmorgen kneden en vormen, opdat ja, zichtbaar wordt in onze levens, dat machtige evangelie van u ons niet koud laat, maar vormt en helpt om in het leven te staan. Heer, en als we dan straks ook gaan lezen over tegenwind, over donker, over angst, over moeite. Dan weet u hoe het ook in onze levens zo kan zijn. Hoe er moeite kunnen zijn in onze persoonlijke situatie op het werk. Hoe het gaat op school. Hoe we ons voelen in ons lichaam. Als het gaat over het hebben of het juist ontbreken van een relatie. Het horen bij een gezin. Of misschien het verlangen om erbij te horen. U weet, Heere, dat wij leven in gebrokenheid. Dat er veel zorgen kunnen zijn. Maar we bidden u, Heer, om uw nabijheid. Om uw zegen. Om uw troost. Of dat wij elkaar ook tot een hand en een voet mogen zijn. En of de dingen die wij als gemeente organiseren ook mogen helpen om vol te houden. Zegen daartoe ook de toerustingsavond van komende week. Als het dan zal gaan over als kinderen andere wegen gaan. Heer, dan zijn er onder ons ook die weten wat dat is. Wij bidden u voor een ieder wie dit aangaat. Als kinderen en kleinkinderen u niet nodig lijken te hebben.
in ieder geval geen interesse tonen. Heer, help ons dan. Trekt u die kinderen. U kunt toch wonderen doen. U heeft toch aan velen ook uw naam verbonden. Laat u ze niet los, Heer, daar waar zij u wel loslaten. Heer onze God, we willen ook hartelijk danken dat Thomas en Terze van Kruistum opnieuw vader en moeder mochten worden. Dat u ze gezegend heeft met een zoon, dat Eli geboren mocht worden. Wij danken u daar hartelijk voor wat u gegeven heeft. Wat ze mochten ontvangen daarin van u. En willen u daarvoor prijzen, voor loof. Geef dat jonge Eli ook mag opgroeien. En een man van u mag zijn. U mag dienen. Samen met zijn ouders, samen met zijn zus Jule, zegent u hun zoals gezin. Dank u wel voor hun hand, van uw hand in hun leven. En geef dat ze ook zo uit uw hand in het vervolg verder mogen. Geef een goed herstel aan Terze, laat Eli goed opgroeien. En zegent u ze zo in alles. Heer, wij denken ook aan broeder en zuster Priem. U weet, Heer, dat afgelopen week een broer van onze broeder is ontslapen. Heer, er is veel gebeurd de afgelopen tijd in hun leven. En u dit er ook weer bij. We vragen u, Heer, om uw ontferming. Om uw nabijheid. Ook als de gang naar het graf gemaakt zou moeten worden. Troost u ze. Geef dat ze mogen weten dat ja, u erbij bent. Ook in de moeite en het verdriet. Heer, zo bidden we ook om troost en bemoediging voor broeder en zuster Westraat en hun familie. Weet, Heer, dat de moeder van onze broeder mocht oud worden, 96 jaar, maar dat ze nu ook is ontslapen en begraven. We danken u, Heer, voor wat we in haar van u hebben ontvangen. We danken u voor het woord dat openging tijdens de begrafenis. En bidden u ook om troost en nabijheid, ook nu ja, de lege plek is. Als er een fase aanbreekt van geen ouderlijk huis meer. De generaties erboven weg zijn gevallen. Wees u bij onze broeder en onze zuster. Draagt u ze zoals u alleen dat kunt. Met hun familie, met allen die hen lief en dierbaar zijn. Heer onze God, we bidden u om verder goed herstel voor Ineke Ebbers. U weet dat zij een bacteriële infectie heeft gekregen. Dat het een terugslag heeft gegeven in het herstel wat ze doormaakt. Maar wilt u alstublieft nu een kentering geven? Geef u dat het de goede kant op mag gaan, dat ze echt mag herstellen en mag merken, stapje voor stapje, dat u haar meer energie geeft ja, en dat ze mag blijven vertrouwen op u, zoals we dat uitzongen met Psalm 121. Heer, we bidden u ook om uw zegen voor het bruidspaar van komende week, Evert Mark en Elise. Zegent u ze in de laatste voorbereidingen. Geef ze vreugde over deze dag. Geef dat ze naartoe mogen leven en dat ze ja, dit vooral ook met u mogen doen en uit uw hand mogen leven en dat ook een dag mag zijn die is tot uw eer. Heer onze God, zo noem een aantal namen in het bijzonder. U kent ons ook als we zorgen hebben en we worden niet bijzonder genoemd. U kent ons hoofd voor hoofd, hart voor hart. Geef ons een goede dienst, Heer, en leid onze gemeente. Ook als we denken aan de ambtsdragers. We zijn u diep dankbaar, heren, dat vele broeders het mochten aannemen. Door de gemeente verkozen, de kerkraad benoemd, door u geroepen. Heren, dan zijn we dankbaar voor de broeders die met vrijmoedigheid het mogen aannemen. Om zo ook op die manier deze gemeente van u te mogen gaan bouwen. En kent u ook de twee broeders die om ontheffing hebben gevraagd. U kent hun overwegingen. Wij leggen het bij u neer, heren. Geeft u rust en weest u ze nabij. Zegent u hen zo. De gezinnen, de mensen om hen heen. En geeft u ons als kerkraad ook wijsheid als we er TCT weer over gaan spreken. Zoudt u ons weer willen verblijden, Heer, met een goede talstelling. De mooie uitkomst van de stemming. En dat het dan als kerkraad weer voltallig mogen zijn. Dat is ons verlangen, Heer. En wilt u ons in deze dienst dan alles geven wat nodig is. Zegent u uw woord. Werk met uw geest. Vergeef alstublieft onze zonden, ons ongeloof. Help ons als we twijfelen. Versterk zo, Heere, wat u zelf heeft gewerkt. We vragen het in Jezus' naam. Amen.
Zoals jullie kunnen zien, jongens en meisjes, heb ik weer kinderbijbel meegenomen. En net als een poosje geleden zie je hier de discipelen en die zijn op het water. Het is donker buiten, ze hebben tegenwind, het valt niet mee. Je ziet ook zo'n golven tegen dat scheepje aankomen. Maar als je goed kijkt naar die ogen, dan zie je ze kijken. Wat komt daar nu aan? Weet je wat eraan komt? De Heer Jezus lopend op het water. Maar dat zien ze niet gelijk. Want ze denken dat het een spook is en ze worden bang. Maar daar blijft het niet bij, want de Heer Jezus die zegt: wees niet bevreesd. Heb goede moed. Ik ben het. Ja, en dan is er daar eentje die zegt: Heere, als u het dan bent, geef mij dan bevel dat ik naar u toe kom. Wie weet wie dat is? Wie is diegene van de discipelen die zegt: Heere, als u het dan bent, geef mij maar bevel om naar u toe te komen. Wie is dat dan? Ja, zeg het maar. Petrus. Ja, precies, dat wisten jullie ook, hè? Petrus, die zegt dat. En die stapt dus uit het schip. Ene voet op het water, andere voet op het water. Laat de rand los. En hij zakt niet weg. En zo loopt hij naar de Heer Jezus toe. Maar als je het plaatje ziet, dan zie je dat die jongen niet meer loopt, hè? Want dan let hij op een gegeven moment op de wind. En dan begint hij te zinken. Oh nee. Heere, red mij. En de Heer Jezus pakt hem vast. En trekt hem eruit. En uiteindelijk zitten ze allemaal in het schip. En aanbidden ze de Heer Jezus. Werkelijk. U bent de Zoon van God. Ze leren weer meer over de Heer Jezus. En daarom gaan we nu ook uit de Bijbel lezen. Omdat we meer willen leren over de Heer Jezus. We lezen samen uit Matteüs 14. Matteüs 14, vers 22 tot en met vers 33. En als we dat gelezen hebben, zingen we uit Psalm 138, vers 3 en 4. Onder andere de woorden: als ik omring door tegenspoed bezwijken moet, schenkt gij mij leven. Psalm 138, vers 3 en 4. En meteen dwong Jezus zijn discipelen in het schip te gaan en voor hem uit te varen naar de overkant, terwijl hij de menigte zou sturen. En toen hij de menigte weggestuurd had, klom hij de berg op om er een afzondering te bidden. Toen het avond was geworden, was hij daar alleen. Het schip was al midden op de zee en verkeerde in nood door de golven, want ze hadden de wind tegen. Maar in de vierde nachtwaken kwam Jezus naar hen toe, lopend over de zee. En toen de discipelen hem over zee zagen lopen, raakten zij in verwarring en zeiden: het is een spook! En zij schreeuwden van angst. Maar meteen sprak Jezus hen aan en zei: heb goede moed, ik ben het, wees niet bevreesd. Petrus antwoordde hem en zei: Heere, als u het bent, geef mij dan bevel over het water naar u toe te komen. Hij zei: kom. En Petrus klom uit het schip en liep op het water om bij Jezus te komen. Maar toen hij op de sterke wind lette, werd hij bevreesd. En toen hij begon te zinken, riep hij: Heere, red mij! Jezus stak meteen zijn hand uit, greep hem vast en zei tegen hem: kleingelovige, waarom hebt u getwijfeld? En toen zij in het schip geklommen waren, ging de wind liggen. Zij die in het schip waren, kwamen hem aanbidden en zeiden: werkelijk, u bent de Zoon van God. Tot zover. Thank you.
Maar word ik ooit met bange vrees belaan, dan zal op u mijn vast betrouwen staan. En ook gij hebt mijn ziel beveiligd voor de dood. Gij richt mijn voet, dat hij zich nimmer stoot. Wij zingen na de verkondiging uit Psalm 56, het tweede en ook het zesde vers. Het thema voor de preek van vanmorgen is geloven op de golven. Geloven op de golven. Want het vindt plaats op de golven. En je ziet ook een golfbeweging in dit gedeelte. Dat is het thema voor de preek. Geloven op de golven. 5 punten als structuur voor de preek. Het wordt nog niet geprojecteerd, maar het is niet zo makkelijk, niet zo ingewikkeld. Het eerste punt is vertrouwen. Het tweede punt vrezen. Het derde punt is weer vertrouwen. Het vierde punt vrezen. En als vijfde, u kunt het raden, vertrouwen. Een soort golfbeweging in dit gedeelte. Waar haal ik dat vandaan? Dat eerste vertrouwen, dat zit al in vers 22. Misschien leest u het niet gelijk, maar toch zit het erin. En meteen dwong Jezus zijn discipelen in het schip te gaan en voor hem uit te varen naar de overkant, terwijl hij de menigte weg zou sturen. Ze varen naar de overkant. Vertrouwen. Maar dan vrezen, vers 26. En toen de discipelen hem over de zee zagen lopen, raakten zij in verwarring en zeiden: het is een spook. En zij schreeuwden van angst, vrezen. Maar dan weer vertrouwen, vers 28. Petrus antwoordde hem en zei: Heere, als u het bent, geef mij dan bevel over het water naar u toe te komen. Vertrouwen. Maar het eindigt weer in vrees, vers 30. Maar toen hij op de sterke wind lette, werd hij bevreesd. En toen hij begon te zinken, riep hij: Heere, red mij. En als laatste dan vertrouwen, vers 33. Zij die in het schip waren, kwamen hem aanbidden en zeiden: werkelijk, u bent de Zoon van God. En intussen kunt u het ook zien op het scherm. De gemeente van onze Heer Jezus Christus, hier in de kerk, en u die op afstand verbonden bent. Misschien kijkt u, misschien kijk jij ook wel eens een natuurfilm. Natuurdocumentaire. Wij thuis doen dat wel eens. En een poosje geleden keken we er eentje over de grote trek. De grote migratie. Sommigen zal er wellicht een lampje gaan branden. Want dan moet je inderdaad denken aan Afrika. Aan Kenia, aan Tanzania. Die twee landen. Daar heb je namelijk de trek van de gnoes. Honderdduizenden, miljoenen dieren. Die trekken dan, afhankelijk van het seizoen, trekken ze dan zo rond. Keer op keer naar de plek waar ze voeding, waar ze drinken kunnen vinden. En tijdens zo'n natuurfilm zie je dat gebeuren. Kilometers lange rijen, honderdduizenden gnoes achter elkaar die dan onderweg gaan. Samen op weg naar een nieuw stukje land. En op een gegeven moment tijdens de natuurdocumentaire werd er ingezoomd. Want ze moesten de rivier door. En de camera zoomde in op een jong dier. En toen ik dat dier zo zag staan, dacht ik, die staat daar een beetje afwachtend. Twijfelig. Kan ik wel? Is het wel veilig? Die grote rivier. Want ja, zo'n rivier, daar zitten krokodillen in. Je zou er maar door gepakt worden. Of je zou maar meegesleurd worden door de stroming. Of wat als je uitglijdt over de rotsen. Of je wordt vertrapt door die grote dieren naast je. En zo staat dat dier daar twijfelend. Moet ik dit wel doen? Kan dit wel? En dat moederdier dan, die geeft in één keer zo'n zetje. Van ga maar, doe maar, doe maar. En moederdier gaat voorop. En uiteindelijk gaat dat dier dan mee. Moet heftig zwemmen, maar ondanks de moeite, het lukt. Komt aan de overkant. Ja, broeders en zusters, ik moest daaraan denken toen ik vers 22 las. Want er staat in vers 22, en meteen dwong Jezus zijn discipelen het schip in te gaan
en voor hem uit te varen naar de overkant. Hij dwong ze. Ga maar, doe maar. Hij dringt erop aan. Hij geeft ze geen keus, die kant op. Met overredingskracht. Wat is dat? Ja, blijkbaar was dat nodig, een stukje overredingskracht, dwingen. Want ja, ik kan me best voorstellen dat die discipelen gedacht hebben, moeten wij nu weggaan hier? Het volgt direct op wat ervoor staat, op die wonderbare uitdeling van het brood. 5000 mannen, ook allemaal vrouwen en kinderen er nog bij. Ze hebben gezien hoe Jezus zijn macht en zijn heerlijkheid toont. Dan wil je toch bijblijven? Dan wil je toch niet weg? Uw mogelijkheden, uw heerlijkheid. Dan wil je toch daar blijven? Ja, ik denk dat er nog iets bij zit. Want Matthäus heeft het in dit stukje over zee. En technisch gezien is het meer van Galilea, een meer. Maar hier wordt het een zee genoemd. En de Bijbel heeft het woord zee toch altijd ook een lading van het is iets bedreigends. Het is iets ingewikkelds, iets beklemmends. Daar kun je van alles uit verwachten. Het is gevaarlijk. En zo dwingt Jezus hen om te gaan. Heren, we willen bij u blijven. Heren, moet het nou echt? Zoals die jonge genoeg daar staat, moet dit nou? Kan dit wel? Dwingt de Heer Jezus hen om te gaan. Waarom? Nou, als het gaat over dat dwingen, dan heeft het eigenlijk altijd te maken met een doel. Het doel om iets te leren, om dieper inzicht te krijgen. Dus de Heer Jezus die heeft een doel hiermee. Jullie hebben mij zien breken, jullie hebben mij het brood zien delen. Maar nu wil ik dat jullie dit gaan doen, zodat ik jullie nog wat meer kan leren. Ja, zo kan dat gaan. En zo gaan de discipelen het donker in. Tegenwind krijgen ze te verduren. De zee op. Want Jezus wil ze iets leren. Maar blijkbaar kan dat ook wel eens bij ons gebeuren. Toch? Dat je voor je gevoel misschien wel gedwongen wordt. Ja, die kant moet het op. Ik zie ook geen andere mogelijkheid. En dat is dan ook iets van, donker, tegenwind. Je moet de zee op. En dan zie je het misschien niet gelijk. Maar dat Jezus juist in die situatie op de zee iets wil leren. En als je nu het nog niet ziet, dan hoop ik dat je nu weer even beseft. Maar als hij me dwingt om te gaan, dan heeft hij er een doel mee. En ik zie het nu niet, maar misschien net als de discipelen straks achteraf wel. Ja, ze gaan dus het donker in. Het staat zo niet in het gedeelte dat we gelezen hebben. Maar in vers 15 staat dat het avond is. En als het avond is, dan worden de broden dus gedeeld. En intussen zal dat donker zijn. Trossen los, instappen mannen, richting het westen. Want Jezus zegt het en zo gaan ze. En wij kijken bij dit gedeelte al heel vaak naar de discipelen die bang zijn als ze Jezus zien als spook. Ze benauwd zijn. Maar ik wil toch even stoppen. En de vinger leggen bij hun gehoorzaamheid en blijkbaar hun vertrouwen. Want ze gehoorzamen, ze gaan op het woord van Jezus. En je leest nog niet over angst of over moeite. Ja, het is wel zwaar, het gaat flink tekeer. Want zo zegt vers 24, het schip was al midden op de zee en verkeerde in nood door de golven. Want ze hadden de wind tegen. Maar je leest niet over angst, over boosheid, over smeken. Blijkbaar hebben ze al iets geleerd. Want u weet misschien nog van een vorige preek, Matthäus 8, de storm op het meer. Toen waren ze doodsbenauwd. En toen riepen ze, toen schreeuwden ze. Maar daar lees je hier niks van. Ook niet in het parallelgedeelte in Markus 6 of in Johannes 6. Blijkbaar is er iets van vertrouwen. Ja, en denk dan niet van, deze keer valt het blijkbaar wel mee. Misschien valt het in verhouding wel iets mee, maar als ik goed kijk naar dat woordje voor in nood verkeren,
dan heeft dat in het Grieks ook iets van folteren, van martelen. Het is intens moeilijk. Het is natuurlijk heftige woorden. Het heeft zelfs iets demonisch in zich. Het beukt erop. Er zit kracht in. Het gaat tegen je op. Het overspoelt je. En toch lees je niet van angst. Zit er blijkbaar iets van vertrouwen in. Hoe kan dat? Misschien hebben ze al iets geleerd. En ik denk zelfs dat de sleutel daarvan zit in vers 23. Want in vers 23 staat er: en toen hij de menigte weggestuurd had, klom hij de berg op om er een afzondering te bidden. De Heer heeft ons gestuurd. Hij dwingt ons, maar hij is aan het bidden. Zou hij niet voor ons bidden? Hij vergeet ons toch niet? Hij is zo intens verbonden met zijn Vader, maar hij denkt ook aan ons. En als hij voor ons bidt, dan komt het goed. Wij vertrouwen op u. En als je dan kijkt in Markus 6, vers 48, parallelgedeelte, daar staat van de Heer Jezus dat hij hen zag. Hij zag dat ze veel moeite moesten doen om het schip vooruit te krijgen. Jezus bidt voor hen. Jezus ziet hen. Geeft dat misschien vertrouwen? Je hoeft niet bang te zijn, al gaat de storm tekeer. Leg maar gewoon je hand in die van onze Heer. Of ruwe stormen mogen woeden, alles om mij heen zijn nacht. God, mijn God, zal mij behoeden. God houdt voor mijn heil de wacht. En misschien is dat ook wel herkenbaar. Vroeger was je bang en onrustig. Had je tegenwind, je wist het niet meer. Had je golven tegen, het was zwaar, maar je hield vol. Je voelt last had van problemen in je gezin. Het ontbreken van een warm thuis. Het niet hebben van een relatie. Zorgen over kinderen. Problemen, de mensen om je heen. Toch, vroeger was je bang, maar nu niet meer. Geen angst, geen vrees. Waarom bent u niet bang voor die operatie, mevrouw? Omdat ik weet dat hij voor mij bidt. Meneer, waarom bent u zo rustig? U wordt zoveel onrecht aangedaan. Waarom overkomt jou dat nou? Is toch oneerlijk? Waarom toch zo rustig? Omdat ik weet dat hij mij ziet. En dat je terug kan kijken, dat je vroeger bang was, maar dat je in de loop van de tijd iets geleerd hebt. En dat je weet, ook al word ik nu als het ware gedwongen deze weg te gaan. Jezus bidt voor mij. Hij ziet mij. Dat geeft me vertrouwen. Maar dat vertrouwen kan ook zomaar omslaan. Want ja, we lezen in vers 25 en 26 dat er iemand aankomt lopen. In vierde nachtwaken. Tussen 3 en 6 uur 's nachts komt Jezus eraan. Lopend over de zee. De discipelen zien het. Ze schrikken. Sommige uitleggers zeggen dat er verhalen in die tijd verteld werden over spoken. En in één keer, ja, dat is nu dus ook zo. Help! Ze schreeuwen van angst. Het gebeurt er nu. Dit hadden ze niet gedacht. Ja, dat kan dus gebeuren. Dat je denkt, ik heb in het geloof al stappen gezet. Ik ben niet meer zo bang als vroeger. Maar er dan toch iets gebeurt waardoor je in één keer weer de boel kwijt bent. Ja, bang wordt. Misschien wel door iets wat zo groot is. En niet gelijk door dat het van God is. Iets wat geen angst heeft voor het water. Wat de macht heeft er boven te staan. Daar komt Jezus, maar ze zien het niet. Natuurlijk kun je denken, waarom zien de discipelen het niet? Maar ik vraag me ook af, Heer Jezus, waarom heeft u niet gezegd dat u naar ze toe komt? Waarom heeft u ze niet aangekondigd? We weten het niet. Maar we weten wel hoe hij omgaat met angst. Als vertrouwen weg is. Vers 27 zegt meteen. Maar meteen sprak Jezus hen aan en zei, heb goede moed. Ik ben het, wees niet bevreesd. Valt het u ook op? Er staat niet zomaar dat hij zegt, en hij zei, heb goede moed. Nee, er staat, hij spreekt hen aan. Jullie daar, jij, u, in de storm, in de angst,
Heb goede moed. Ik ben het. Wees niet bevreesd. Is dat misschien vanmorgen weer nodig? Ja, dominee. Ik heb al vaak genoeg gehoord. De Heer is bij mij. Wat zegt me zo weinig? De Heer ziet mij, maar doet me eigenlijk niks. En dat de Heer dan vanmorgen door deze preek heen je als het ware aankijkt. Hij zegt, jullie daar. Jij, u. Wees niet bevreesd. Ik ben het. Heb goede moed. Dat je te binnen laat komen. Dat je te midden van angst en dingen die je in de greep hebben, dat je in één keer beseft, oh, maar hij spreekt ook tegen mij. En dat je het even niet meer langs je heen laat gaan. En dat je het hoort. Hoe troost Jezus? Door hen aan te spreken en door te wijzen op zichzelf. Ik ben het. Ego eimi. Wie een beetje Grieks kent, weet dat dit diepe woorden zijn. Ik ben het. Ego eimi, de goede herder. Ego eimi, de licht van de wereld. Ik ben. Heeft u gezonden? Ik ben erbij. Ja, daar troost de Heer Jezus mee. Hij zegt niet, jullie zijn er bijna. Hou vol. Jullie kunnen het. Nee. Ik ben het. Dat troost. U ziet op tegen uw operatie. Wees niet bevreesd. Ego eimi. Heb goede moed. Jij bent bang voor het resultaat? Heb goede moed. Ego eimi. Wees niet bevreesd. Jij bent bang dat je verloren gaat, toch? Wees niet bevreesd. Ego eimi. Heb goede moed. Ik snap Gods weg niet in mijn leven. Wees niet bevreesd. Ego eimi. Heb goede moed. Ja, maar ik vind het moeilijk om te geloven in een God die mij het donker instuurt en die mij deze weg laat gaan. Die mij laat gaan in tegenwind. Jezus spreekt je aan. Jij, u, ik. Heb goede moed. Ego eimi. Wees niet bevreesd. En daar werkt Matthäus naartoe, hè? Het boek Matthäus sluit af met die woorden. Mij is gegeven alle macht in hemel en op aarde. En ik ben met u alle dagen tot de voleinding van de wereld. Ego eimi. In Openbaring 1 zie je dat ook zo mooi. Waar Jezus verschijnt aan Johannes op Patmos. Ik ben de eerste en de laatste. De alfa, de omega, de levende. Ik ben dood geweest, maar ik leef tot in alle eeuwigheid. Ik was er toen jij nog niet was. Ik zal er zijn als jij gestorven bent. Ik omspan de eeuwen. Wij lopen tegen grenzen aan. Maar Jezus die stapt op de golven naar ons toe en zegt, heb goede moed. Ego eimi. Wees niet bevreesd. Want ik ben het. Jezus. Dat mag vertrouwen wekken. Vanmorgen bij ons, bij de discipelen, ja, en bij wie anders dan Petrus. Want ja, Petrus antwoordde hem en zei, Heere, als u het bent, geef mij dan bevel over het water naar u toe te komen. Tja, natuurlijk, we kennen die vraag, denk ik, de meeste van ons. Maar eigenlijk vind ik hem ook wel wat vrijpostig. Waarom vraagt Petrus nou niet, Heere, als u het dan bent, kom alstublieft bij ons aan boord. Wat maakt nou dat hij dit vraagt? Is hij onzeker? Wil hij het zeker weten dat de Heer Jezus het is? Want hij zegt toch, als u het bent? Nou ja, nee, dat niet. Maar er zit blijkbaar in één keer een focus in zijn hoofd van, als u mij dan aanspreekt en als u het dan echt bent, dan wil ik ook echt alleen maar bij u zijn en op u gericht zijn. Impulsief als die is. Kijk, in de kerk heb je wellicht heel veel gematigde types, die wat meer afwachtend zijn, die blijven als het ware aan boord van het schip. Maar in de kerk heb je ook van die types als Petrus. Wat meer assertief, die gelijk zeggen en doen.
Tja, dan maak je ook wat mee. Vanuit zijn hart. Mijn Jezus, mijn meester, als u zegt, ego eimi, dan wil ik bij u zijn. En Jezus zegt, kom. En daar zien we hem gaan, jongelui. Jongens en meisjes, moet je voorstellen. De storm is nog niet over, hè? De wind buldert. De golven gaan. Petrus doet zijn ene been overboord. Voelt. Blijf staan. Nog een been. Kan. Zou hij de rand snel losgelaten hebben? Hij laat de rand los. En hij loopt over het water. Op de golven, door de wind heen. Op uw woord, heren, ga ik. U laat me lopen op het water. De zee is wijd en diep. U vraagt me alles los te laten. Maar daar vind ik u. En ik twijfel niet. En als de golven overslaan, dan blijf ik hopen op uw naam. Mijn ziel vindt rust. Want in de storm bent u dichtbij. Ik ben van u. En u van mij. Zo loopt hij. Maar toen hij op de wind lette, werd hij bevreesd. En hij zakt weg. Tja, heftig. Wat is dit? En dan denk ik eigenlijk, Heer Jezus, waarom laat u dit nou gebeuren? Heer Jezus, u had toch ook kunnen zeggen, Simon, jij gaat straks twijfelen, dus blijf in de boot, ik kom naar jou toe. Waarom gebeurt dit nou? Heer Jezus, u heeft toch zelf toestemming gegeven, terwijl u weet hoe kleingelovig die is. Mooi dat idee, maar waarom laat u dat nou gebeuren? Ja, blijkbaar gebeurt dat. En blijkbaar kan dat dus ook gebeuren bij ons. Heren, waarom laat u mij deze deur openzien? Ik heb toch in gebed gevraagd of ik die opleiding mocht gaan doen. En nu lijk ik weg te zinken. Heren, ik wilde deze taak in de kerk gaan doen, maar nu lijk ik erin te verzuipen. Heren, ik heb toch eerlijk voor uw aangezicht dit overwogen. Maar nu zak ik weg. Waarom laat u dit gebeuren? U weet toch hoe zwak ik ben? Mijn God, waar was mijn hoop, mijn moed gebleven? Heren, ik deed belijdenis. Ik zet een stap op het water. Maar ik ben het kwijt. Ik vroeg om uw zegen. Heren, ik ga deze stap zetten. Maar nu zak ik weg. Kan gebeuren. En blijkbaar kan het gebeuren dat je het idee hebt, de Heere geeft mij toestemming om deze weg te gaan. En dat je onderweg merkt, ik raak grond kwijt. Bij Petrus gebeurt het als hij let op de sterke wind. Misschien heb je ook al wind in je leven. De wind van meningen. De wind van de wetenschap. De wind van je gevoel. De wind van... En terwijl je aandacht wordt getrokken naar al die dingen, begin je te zinken. En misschien is dat ook wel goed. Wat, zegt u? Goed om te gaan zinken? Man, dat gaat toch wel mis? Nou, ik zeg niet dat het fijn is. Maar het is goed om vanmorgen dan te ervaren, ik zink. Waarom? Omdat je daardoor iets kan leren. Want als je goed kijkt in het Grieks naar dat woordje voor kijken naar de wind, dan is dat woordje een participium. Een participium, dat is een voortdurende vorm. Dus het is niet zo dat Petrus daar loopt en even kijkt naar de wind en dan weer naar de Heer Jezus. Maar hij kijkt naar de wind en hij blijft ernaar kijken. Zijn aandacht wordt er helemaal door opgezogen. Die wind, die neemt nou alles in beslag. Ja, en dan zak je weg. Ja, misschien ervaar je het ook wel zo. Dat de zorgen en de dingen van elke dag je aandacht wegzuigen. En je zakt weg. Ja, het is niet leuk, maar misschien wel goed. Want dan voel je wat er gebeurt als je niet op de Heer Jezus focust. En dan hoop ik dat deze preek je helpt. Dat je zegt, maar wacht even. Ik ben aan het zinken. En dat moet ik niet laten gebeuren, want anders ga ik ten onder voor eeuwig.
En daarom roep ik met Petrus mee. Heere, red me. Heere, help me. Of zijn wij het roepen misschien een beetje verleerd? Zit je hier misschien in de kerk? Luistert u mee? En ben je aan het zinken omdat je aandacht naar allerlei dingen toe gaat? Maar je laat het gewoon gebeuren. Dat je vergeet te roepen. Dan hoop ik dat je wakker schrikt. Dat je zegt, ik wil niet verloren gaan. Heere, red me. Ja. En als je dan roept, dan roep je tot Jezus. De ego eimi. Dan roep je tot Hem, van wie we weten. Ieder die de naam van de Heer aanroept, die zal gered worden. Ja, en zie dan van de Heer Jezus. Vers 31. Hij stak meteen zijn hand uit. Greep hem vast. Meteen, direct. Gelijk. Ja, hij laat ons soms dus gaan over de golven. In het donker, ploeterend, laat ons soms zinken. Maar als we roepen, is hij dichtbij. Want hij wil niet dat je verdrinkt. Hij wil niet dat je ten onder gaat. Hij wil dat je gered wordt. Zodat je beter ziet wie hij is. Roep dan. Heer, red me. Heer, help me. En luister dan ook naar zijn woorden. Klein gelovige. Waarom hebt u getwijfeld? Ja, daar staat Petrus weer op de golf aan de hand van Jezus. Hartstikke nat. Van het water. Klein gelovige. Waarom heb je getwijfeld? Tja, ergens kun je natuurlijk zeggen. Waarom noemt hij hem klein gelovige? Heren, die andere 11 die bleven in het schip zitten. Dat zijn kleingelovigen. En Petrus had een groot geloof, want die durfde tenminste buitenboord te stappen. Kun je denken. Maar Jezus zegt, je bent kleingelovig als de wind zo sterk wordt, dat je daar zo naar kijkt, dat je niet meer kijkt naar Jezus, naar mij. Kleingelovig ben je. Als je niet meer op hem let. En dat is een cadans in Matthäus. Kleingelovigen, God zorgt voor het gras. Zou het niet voor jullie zorgen? Matthäus 6. Matthäus 8 in de storm. Waarom zijn jullie bang, kleingelovigen? Hier. Waarom ben je bang, kleingelovigen? In Matthäus 16, als de broden vergeten zijn. Waarom zijn jullie bang, kleingelovigen? Nee, er komt geen antwoord op de vraag. Maar blijkbaar wil Jezus ons die vragen wel stellen. Broeders en zusters, als we zo die golfbeweging zien in dit gedeelte, dan is die golfbeweging er dus om ons te leren wie Hij is. En als we dan terugkijken op de golven van ons leven, wat er allemaal gebeurd is, hebben wij geleerd wie Hij is. Heeft de Geest onze ogen geopend, zodat wij meer van Hem zijn gaan zien? Dat je verder mag komen. Dat je al wist toen hij aan boord was. Ja, toen kon ik al op maan. En ook als hij niet aan boord is, dan kan ik in de storm verder. En zelfs als ik wegdreig te zinken, kan ik op hem aan. Hebben wij geleerd om te vertrouwen. Om ons levensschip op hem te bouwen. Misschien is er iemand die zegt, ja, ik zou dat wel willen. Maar ik ga zo makkelijk op die golven. En soms heb ik zo'n stemmetje in mijn hoofd. Voor jou niet. Geen plaats. Je moet het alleen doen. De Heer Jezus zegt, waarom heb je getwijfeld? Maar ze gaan aan boord van het schip. En als ze aan boord geklommen waren, zegt vers 32, ging de wind liggen. Het wordt stil. Het is alsof er even niks anders meer mag zijn dan Jezus alleen. Het is alsof de Heer Jezus zeg maar naar voren gestapt is en nu aan boord van het schip is en dat niets mag afleiden van Hem. Het is stil. Alle ogen zijn op Hem. En de discipelen zijn verwonderd. Wat voor iemand is dit? Dat u dit kunt.
Zij die in het schip waren, kwamen hem aanbidden en zeiden: werkelijk, u bent de Zoon van God. Ja, ze waren hem gevolgd. Ja, ze hadden van alles al over hem gehoord. Ze durfden nu zonder hem het meer op, de zee op. Ze waren al vaak verbaasd. Maar nu ze dit zien, aanbidden ze hem. En daar mogen wij komen, want wat is nou aanbidden? Stel dat iemand aan je zou vragen, wat betekent het om Jezus te aanbidden? Misschien is er dan iemand die zegt, ja, dat is zingen met heel je hart. Dat is hem groot maken met muziek, dat voel je. Dan heb je deels gelijk. Dat kan inderdaad een hele goede uiting zijn van aanbidding, maar dat is nog niet de diepste laag. Want stel je voor dat iemand ziek is en die kan niet zingen. Betekent dat dan dat hij niet kan aanbidden? Of wat als er hier iemand in de kerk zit en die gelooft er gewoon totaal niks van, maar die zingt uit volle borst de psalmen mee, de liederen mee. Is dat aanbidding? Nee, aanbidden komt vanuit je hart. Vanuit het binnenste. In het Grieks staat daar het woordje proskuneo. En dat woordje betekent iets als je neerbuigen om te kussen. Dat je als het ware, zoals een heerser, iemand had overwonnen, dat iemand dan neerboog om als het ware de voeten te kussen. Die discipelen, die werden gedwongen. En nu zien zij wie Jezus is. Nog beter, nog helderder. En nu buigen ze neer om te kussen. Dat is aanbidden. Dat je God groot maakt. Ja, hij is al groot, maar dat je een vergrootglas op hem legt, zodat hij groter wordt voor jou. En dat je als het ware aanbidt. 1 letter erbij. Dat je aanbiedt. Dat je jezelf aanbiedt. Heere, ik maak mij klein voor u. Ik aanbid u. Ik geef me nou helemaal aan u over. Ik vertrouw op u. Want u was erbij in de storm van mijn leven. U zocht mij op in de moeilijkheden. U ziet mij in mijn zorgen. U bidt voor mij in mijn moeite. U versloeg de boze. U vergaf zelfs mijn zonde. Ja, want als het gaat over dat folteren, dat martelen, over dat demonische hier, ja, dan kijk ik naar de Heer Jezus. Die gaat van hier verder. Hoeveel tegenwind krijgt hij niet te verduren? Hoe donker wordt het niet in Gethsemane en Golgotha? Hoe demonisch is het niet geweest? Die weg die hij gegaan is. En dan kijk ik daarnaar. In de stilte van het moment. Mijn Jezus. Ego eimi. Laat zich gevangen nemen. Laat zich slaan. Laat zich nagelen aan een kruis. Vanwege mijn zonde. Om niet alleen de redder te zijn in mijn dagelijkse leven. Maar de redder te zijn. Van zonde, van dood, van overwinning. En dan wordt hij in het graf gelegd. Maar het Pasen breekt het graf open. Staat hij op. Vaart hij naar de hemel. En eens zal hij komen. Wat heerlijk. Als je hem dan mag zien. Zonder vrees. Dan zijn de golven voorbij. Dan is het volmaakt vertrouwen. Heerlijk. Als je van deze Jezus mag zeggen, mijn Heere, mijn Redder, ik aanbid u. Ik vertrouw me volledig aan u. Broeders en zusters, tot slot. Vraag. Knielen wij nu met elkaar aan zijn voeten neer om hem te aanbidden? Of moet iemand misschien straks onder zijn voeten knielen? Wat bedoel ik? In Filippenzen 2 zegt het woord van de Heer dat er een moment komt dat elke knie zich zal buigen voor de Heer. Elke tong zal hem belijden. Dat zal zijn in aanbidding door degene die hem lief hebben. Dat zal zijn in verschrikking door degene die hem hebben afgewezen. Broeders en zusters,
De Heer Jezus die dwingt ons als het ware. Kijk naar mij en vind in mij het leven. Zodat je kunt zeggen, maar word ik ooit met bange vrees belaan, dan zal op u mijn vast betrouwen staan. Amen.
zullen we in ons gebed tot de Heere gaan. Heere, u bent ego eimi. U bent er. Tot de voleinding van de wereld bent u er. En u ziet ons en u bidt voor ons. En dat geeft ons moed om te gaan over de golven. Als gemeente en ook voor ons persoonlijk. Maar u weet dat we zomaar weer bang kunnen zijn. Omdat er iets gebeurt wat we niet begrijpen. Maar dank u wel dat u ons soms dwingt om wegen te gaan die we niet begrijpen. Om ons daarin meer te laten zien wie u bent. Dank u wel, Heere, voor uw wijsheid. En voor uw goedheid. Dat u dan toestemming geeft aan Petrus om te lopen. Maar dat u hem niet laat verdrinken. Maar als die roept, hem redt. Heere, hier zijn wij. U kent ons in onze nood. Onze zorgen, in onze geestelijke nood, onze schuld, onze zonde. En wij roepen tot u, Heere. Red ons, want zonder wij, zonder u, vergaan wij. We danken u, Heere Jezus, dat u de golven hebt getrotseerd, de demonische machten hebt overwonnen. Dat u dat wilde doen voor onze zonde. En leer ons daarin te geloven en daaruit te leven. Help ons, Heere, om u te aanbidden. Met onze mond, met ons hart. Ja, geef dat we in de stilte ook van zo'n gebed als dit, als het ware voor u neer mogen buigen, om u te kussen. Ja, mogen we ons zo als gemeente van u helemaal aan u overgeven. Toevertrouwen aan u, voor lichaam, voor onze ziel, in leven en sterven. Dank u wel dat we dan nooit uit uw hand zullen vallen. Heer, dan bidden wij u opnieuw voor mensen die ja, nu niet willen bidden, nu niet willen aanbidden, nu niet willen dat ze zich toevertrouwen aan u. Wij bidden u, Heer, werk in hun hart. Geef hun uw geest, opdat zij het ook gaan zien, dat ze ook gaan geloven en dat ze niet straks hoeven te schrikken als ze voor u verschijnen, maar dat ze u mogen zien, vol heerlijkheid, maar ook vol vertrouwen. Machtige Heere, zegent u ons als gemeente met alles wat we met elkaar organiseren en bedenken. Ook in het bijzonder bidden wij u voor het jeugdwerk. Heere, zegent u die pilaren die we hebben, die EPW'ers, de catechese, de verenigingen, zegent u dat werk, opdat we met elkaar ons mogen toevertrouwen aan u. Zegent u allerlei manieren waarop mensen in aanraking worden gebracht met het evangelie. Als we een cursus volgen, als we misschien wat doen bij de poster. Heer, als we misschien zelf u al kennen, maar anderen het ook willen laten zien. Heer, zegent u ons dan. Werkt u in onze gemeente. Zegent u het werk van de poster. Zegent u ons kerkverband. Ook als er komende week een particuliere synode zal zijn. Geef uw zegen daarover, Heere. Bouw ook de CGK in de stormen van de tijd. Heere, wij bidden u zo voor onszelf. We weten ons verbonden met uw kerk wereldwijd. En u weet, Heere, dat er ook heel veel gemeentes zijn, heel veel christenen, die in de stormen leven. Die niet bij hun familie kunnen zijn. Die mishandeld zijn, emotioneel, psychisch, keihard aangepakt. Heere, dat is aangrijpend. We bidden u voor uw kerk. U weet, Heere, wat uw kerk nodig heeft. Leid uw kerk dan over de golven, op weg naar een behouden aankomst. We vragen u om uw ontferming voor deze wereld. Heere, veel mensen zoeken u niet. Maar werkt u dan in hun hart, opdat ze gaan zoeken. Roep dan mensen en zend mensen in uw dienst. Zegen opleidingen daarvoor. Onze theologische opleiding in Apeldoorn dragen we ook aan u op, Heren. Laat mogen bijdragen aan vorming. Maar zegent u ook het onderwijs waar onze jongeren zitten. Op het Ichtus,
of op een andere school, basisschool. Heere, geef dat ook daar geleerd mag worden wie u bent. Dat kinderen jong al u mogen leren kennen. Heer onze God, we bidden u voor mensen in nood. Als er misschien eenzaamheid is. Als we weduwe zijn of weduwnaar. We bidden u voor mensen die te weinig te eten en te drinken hebben. We bidden u om uw ontferming. Als het leven ons soms zwaar valt. Heer, ziet u om naar deze wereld. Waarin zoveel ellende is. Zegent u ons diaconale werk. Als gemeente, als diaconie. Zegent u het werk wat we gezamenlijk oppakken. Door deputaatschappen. Heren, wij vragen u om uw zegen, omdat anderen daar doorheen uw hand zien en ook u gaan aanbidden. Ja, heren, vergeef het verkeerde van ons, van deze dienst. Zegen het goede en ja, verheerlijk uw grote naam, want u bent het waard te ontvangen. Alle lof, alle eer en alle dank van nu tot in eeuwigheid, om Jezus wil. Amen. U mag de Heere dienen met uw gaven. Daarna zingen we onze slotzang, Psalm 68, vers 10. Hij kan en wil en zal in nood, zelfs bij het naderen van de dood, volkomen uitkomst geven. Psalm 68, het 10e vers.
ontvangt u biddend de zegen van de Heere. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.